So Double B, the Double B Radio, Double B Radio, Double B Radio. So, goedemiddag en nogmaals een goedemiddag odi grondapolon to wetaki ina senantongo tide wansani mi abonta topic baka een topic die mi wani abe over nataki over een den domang we grabo den domang luko omeni een fu ude wanlo na grondtapo usolisi een awansani mi een eshi en mi ervaar taki een door en a commercieel voor Avinti eigenlijk ben uno onepsa door Wanpoort heen en ook en te zien eigenlijk met dat en jullie ook de grootste vijand zijn van elkaar terwijl en hoe de ini a alibi eigenlijk men voor een jeppie sma en medaille een solutie een messi ai wanlo angst eigenlijk een inamang ja vandaag de dag want doman gewoon maar op assistentie gewoon assistentie maar dat je jeppie en me kwatra doe een disi omdat amamang taki en me bedoel dat taalgebruik en voor obia of taalgebruik voor Avinti eigenlijk met amang en snel aan mijn draaibaka die amang die abe jeppie amang schreef ik op in praktijk. Weet je, aman schreef ik op eigenlijk in praktijk naar bedoeling eigenlijk met tak een oujepi een trouwang en den doeman die zangen den doe oma priester of winti priester mi vind ben tak jongen met de sani die de onder bezig eigenlijk met tak we chamoro furu een buruya ini desma libi leki een oujep desma want een vaak bon furu if mi tekono ai dan een missie a baka gron familie funu taki een loko next uno man do de dape next uno man do de dape alasma solisi de shoes revile klauman jullie uno man betekent noti gi den sma die de inu beres revi daar doen jullie niks weet je want u sabi een valsanego maar een kennis eigenlijk met een buitenwang dus een die een desma die een sabuno dus dat we komen presenteren een onze refileki en jullie zijn een beste helper of jullie kunnen
En heel veel uit de wereld. Terwijl met die boevoeren voor een wetja. En een broeia tegenwoordig heb je een lookboom. You wang umasma wat umasma. Nou, de doelgroep die de gevoelig naar awinti zijn. Dus eigenlijk heeft je benadert de man die zie eigenlijk met de man wel akoni. Dat je een lookboom binnen een van tijd eigenlijk ben je de amang. En je dame vrouw, want dat nou of de sani die heb safuru aminderi de man die zie eigenlijk met taktaki. En het doesani, en het fuhorio, en een lekkie, en een lek vrouw. Maar wan sani die en mi wani kade tot de verantwoord. Me luko tak luko no you na domang no if is don no na oso wan harte varkteki of wan baruta. You sabi a telefoonlijn voor de soort zijn dat je de in je mobiele telefoon of dat je in een kladblok hebt. Maar je ontoemang telefoonnummer en dan de bekend eigenlijk. Want no if is dan go tak baka sebi oro je op winti problemen omdat op jano zo winti bar na je tapu eigenlijk maar dan ben je radeloos eigenlijk. Want no zo a wan sandi doen dan je privé in een hora maar discreet maar dan heb je go belgoro tapu loon toe. En dan voor een zoeknummer of DC sabi pe en dan demande voor een ikafening. Uno abi een telefoon een lijn. Uno abi een nachtlijn tak minder neti een sanipsa. Asana no kan tak luko efefeni taki een zo'n pressie eigenlijk men weki awinti na grontapo. Weet je, zo'n pressie die awinti na grontapo dan en mi apweti problema ko tak bakasi biura neti. Te een kotak tamara mante ne juru zijn jullie niet meer bereikt. Dus na geluk mim abitak tak jongen met je koira tap of de woyo in Amsterdam. Of no so een igo in een café kan damas do in een uku drape lukope. En a geluk ook mopo een gi amang. Maar men neem aan tak jongen men een unu ne creëren een structuur in asani eigenlijk met een constant. En een ude een achter een eigenlijk met de scherm zo lees je afuluru. Te wegi de dansie die wegi de winti dansie bij wijze van spreken dus doen dat en bijvoorbeeld ik presenteer onze regulico awam de enige en meneer die een mikangi agrani taki among dat evroko en tabuang en wat manier die en ik kan goos doen in wachtkamer eigenlijk men voor en if you want to one sessie na een bas waterval. Je grabu a meneer die snem bas waterval na one of de enige man die een abi in praktijk tak het moment een you abi een winti problema en ik ben in een neti en ik is last winti taki ik kan gogos dong in een wachtkamer bij wijze van spreken voor samang bigging na wan menswaardelijke en een menswaardelijke sessie na Utah. Puluku wala tarawang eigenlijk men en unu na broeia we broeia en de Smalibi. Wij brengen meer ellende eigenlijk men in de Smalibi en een lekkie en luko bonfuru funu eigenlijk men luko zo met kennis hoe abi eigenlijk. Je grabu tak luko jaso naar Holland eigenlijk men een overheid. Je ondersteun je en een uitkering eigenlijk men voor je hoor en je eden. Maar als je abak kennis dat hij bij wijze van spreken en dit doet dat en dat je ook een beetje een zelfstandig ondernemer moet zijn bij wijze van spreken. Maar dat uno de ondanks de kennis die u abi na overheid horu ja naar Holland, naar Libië, naar een uitkering, je grabu, je kiest een huurtoeslag, je kiest zorgtoeslag. Ondanks eigenlijk met de biggie en de kennis die abi. Maar met dat je een biggie brada, de sandi, de brada na sisa die een wekaru, een weshoeservelijk wat geweldenaar. In een avinti mi etayono tak efidrai bakanono luko you family you no man do noti je grab samen dat het op uno man do not dape dus wono abi moro voor vreemde u apfanodo eigenlijk men voor bereik en een ondol weet je waar ik bedoel luko de gigantische bedrag eigenlijk men die we actie toko nanga afu nanga disi nuno if libija so eigenlijk men niet go doen sana sanang eigenlijk men idee en in buy one ticket zin of jamang eigenlijk men voor wat sana want en amegi antak tak jongen men dape buside dus daar moeten de dinges
worden gedaan. Maar mi vind ik eigenlijk men in de toekomst eigenlijk men organiseren San Moro. Na een exempel, een voorbeeld na een Dinari Day. Je ziet dat een doelgroep dat is zijn meer georganiseerd. Ze zijn meer zichtbaar in het leven eigenlijk. Weet je, Dinari en day. Me bedoel dat ik doeman. En het mooi toe eigenlijk met dat ube op een doeman day. Bij wijze van spreken. Maar een doeman day. Nanga tak en we pompu serefi. Nanga een drang of een whisky. Nanga de soto. Een tori. Want zo lees je en we javinti. En een gevoel. Of een beeld na leki en zodra je hoort jezelf bezig na winti eigenlijk met taki. Een camera of een kassie vol na een stombatera na de soort ellende. En dat je maar me vind eigenlijk met tak jongen men uno met baruno beetje barada. Asani en een wandel na fasi toos don dat we vergelijken hoe schreef nanga en de man den datara den echte datara die go na scoren. Om een jaar, je nog gaan scoren van man. Je hebt toevallig eigenlijk met nono door a winti. A winti nono de nanga in fugu santi. Me bedoel, zo van funo mita. Je nog ba una kennis van sani. Je bent de handlanger. Je want doemang, je oneenigheid op sadape omdat hij en je shamoni die een ego darape eigenlijk men je moppen omdat ik kan taka koromanti tongo, ik kan taka obja tongo. Maar jullie zijn geen shit waard eigenlijk met tagi uno. Jullie zijn gewoon kwakzalver beetje barada. If you nou want doemang, you nou een echte doemang eigenlijk. Me bedoel dat luko den familie voor nu luko sana no eigenlijk men. Een doelgroep eigenlijk men de vervoer zo in een akonder eigenlijk men de man die ges minanga you. Je gaat op samen dat ook. En uno man do noti man doen het, je met takken nogmaals, luko a doelgroep. Zodra je naar Facebook op eigenlijk met je rover, aan mijn brokken auto, aan mijn roof, aan mijn gevoer kon en het sani, na de one die ges minanga you. Eigenlijk dus mijn actie me eigen af if na, en dat na, en one de kunu, die eigenlijk aberen en erf. En doeman. Want een drape na een familie man doen noti jullie kunnen daar niks doen. Noti man doen. Eigenlijk met jullie zijn gewoon op geld uit. En densma die de ontweten dat we proberen. Hori en densma ini en een soort machti. Maar men neemt aan tak jongen men if een puro asani pe u denk tak ade. Eigenlijk men omkong wang en kofu uchara san kong en solisi una comparsie tak en we kong dong tak nanga makandara en fa asan mus gomoro fara. Want iedereen en amawa defense levi want you wang en wang make amoni en luko solisi we make amoni en we benadel desma we leg desma op eigenlijk we pornes maar libi eigenlijk maar jullie worden er niet beter van want en de rommel die u abinu libi eigenlijk men luko even nietig en amoni dus mi etaki eigenlijk men if unu na doma ekte. Er moet ook een alarmnummer zijn en het teneti eigenlijk. Vanaf 7 uur aan neti eigenlijk zijn jullie niet meer en het zichtbaar. If you aan een model eigenlijk men voegen in een café in een benaderen baradisi. Je na zorgen in zorgen dat een man ding in longos dong in bepaalde café. If een jabi een adultgroep die van Odo. Een derde, nataki dat je abif belgoron tapu loon to youth city. So as no discreet moro want no je pot you here ellende no je pot a straat want dat no die ook give you een nummer. Het moment baga je na geen kokistrobi eigenlijk. Ook ook pot die ellende baga straat die tak een DC. Dus mi even want je waarborg discreet. En zorgen eigenlijk met de rommel die we leggen uit eigenlijk. Dat je een solutie minder in het waarbij je bereikt een bar. Facebook. En we zien gewoon eigenlijk met een udape. Een watch. Je graag maar een man. In een kang. Je graag gewoon nummer dat een F1 een kaart, want eigenlijk een omleven bij de georganiseerd dat we hem op een nummer een landelijk eigenlijk met dat ai mi het aan Amsterdam en mi abishin problema of een winter problema of een whatever dat een mi
En ik bel je, en rechtstreeks, en deso. Mim kon in een dansie, eigenlijk men voor kom met you. Weet je wat ik bedoel? Mim kon in een café, dus if min een lopcafé, mim waka kon in een café, kom benader you. Want na dape usdo in een uku. Zogenaamd we play, en domang, nanga objaman, nanga disi. Maar met tagi eigenlijk taki, na dat me eleko no tak luku, en we do sangisma. Maar een familie voelen of een bere voelen, ons revisie eigenlijk men. En ze gaan meer achteruit. En je was dan zogenaamd. En je wordt ook een vooruitgang. Maar het is één grote rommel. En eigenlijk met de ekaruno serevi. En een domang. En lokoman. Jullie zijn op een kwakzalver. Weet je wat ik bedoel? If we mening unolobu serevi. Une sa onder een poort. U knap us don solisi dat we baroko us revi eigenlijk met voor een abching een abchimoni. Men bedoel dat omeni een staatlot want no je was me eigenlijk met tak jongen men voor charaki lokong. Je was me eigenlijk met tak ai mi kan go in wang mi kan go in wang sigara boro. En het tak mim gogo win 90 miljoen. Je was me eigenlijk mijn tak jongen men mim gogo suko woroko. Je was mim gogo suko woroko. Je gim bakara op tak mim gogo blaas in wet ma fesi. En op fufeni en woroko. Maar dat zijn de eigenlijk en you. En waka grond tapolek ma broko krosi. Want if je abden kennis dat je eigenlijk. Dan en mi moest man begin si a voorbeeld naar you. Maar you ne woroko zo van voelen une woroko luku na overheid. Stong in de vorm van wan uitkering eigenlijk met je hoor je ede eigenlijk boven en boven water. Uno mi eta juno de meeste voor uno eigenlijk met we pori. En we porden smalibi. En een vrouw kon onu weer rabu babi chinkerat fesi. En een spambellen. En bref je pas man voor asandi akong op den duur. Een vrouw dat die een man ving. En je cha en een broeia. Op den duur naar you en de. En een vrouw. Maar met barunu zo aan voelen eigenlijk met tak de sandi we do. Je grabo tak usabi tak te trowe wiri na watrabi je brada. Udumang do uma winti priester of what the fuck en uma kukaru selevi. Usabi men tak en epai en empai bakadi. Dus asandi semi be want tak eigenlijk met tak ukong. En als dat no man mine bribi in een rommel dat hij man mi etaken nogmaals wang meneer die toch mi als je tak ama e horen tapu wang milieu een vriendelijke fasie eigenlijk met een bas. En een bas waterval eigenlijk met op een karantie. En je shama idat op Facebook. En je shabarada. Maar de tra ellendeling eigenlijk met jullie oplichters. Eigenlijk met uno de no one say. En voorzegbaar eigenlijk. No de no one say. En zegbaar. Look on de way. Ija zo in een condiment. Nou een uitkering. En een hoor ja libera. Ja zo'n jaja winti eigenlijk. Een staatlot. Een Europees en een loterij. Alle soort loterij we was trouwens na bedoeling eigenlijk met tak dogodo. Maar dat je knapu en een takkie en vanuit een esorgo. Ik vind het is belachelijk voor worden een domang, dooma, winti priester. Na een soort een shit we karouselevi eigenlijk. Mi no abonu van hoe doe men met dat 100 minuten doe sani toe en een foka abu van hoe doe wat de want sani jonge men. Je na een foto hoor ja libi boom voor nu ja zo eigenlijk met een staat. Je hoort wel Libi eigenlijk met in de vorm van uitkering. De met je huurtoeslag. En je kon in aanraking voor kwijt. Een schuldsanering, kwijtschelding. Naar de soort. Een rommel dat die. Maar dat is dan nou. Gimme. Een hoop takkie. Een mogodo. Een tamara. We omen goede man de in je familie. No man goede man de in je familie. Beetje barada. En dat men actie wat bono man. Omen niet goede man. Hoeveel rijke mensen zijn in jouw familie? No wang, de allemaal is suffer en de zoeken op de egi en een manier. Na als aan die semi want dat je tegen de grote kwakzalver in een akkoord ja zo. Oh ja man, de man de kade do man. So this been een bigger man voor double B radio man, double B radio. Zo meteen, ja even duidelijk, zo meteen, want dat moet ook een beetje geïnstalleerd worden, want ik wil, de bedoeling is eigenlijk met dat we live
in de uitzending willen komen rechtstreeks tegelijkertijd via YouTube en Facebook en andere sociale platform. Encoder, ja, zo eigenlijk men gedeeltelijk weet je, maar een kom uit, dus ik ben op zoek naar iemand die me kan helpen in het vorm voor een betaling die mij kan helpen, die een voedsel in encoder eigenlijk, want nou, ik wil niet op dit manier, want op een manier die ik moet het zo doen en dan, maar zo wil ik het niet doen in de toekomst. Is al een jaar heb ik dat ding in huis, maar zo lees je vergiet je door een Avroko, maar tegelijkertijd een Timmy, ik die mijn uitzending en dan kan ik op 4 een sociale platform tegelijkertijd uit een uitzending. Mi encoder en het dus mocht het zijn was maar dit jaar in Amsterdam en omgeving je naar ITC'er dat je me gewoon kan helpen met die encoder de mij karamang en graag je kan dit contact naar me en tegen betaling, maar nu wil ik echt live gaan met dat ding. Nou een jaar ik bij mij Abassani. Weet je, maar ja, solliciteer door Avroko, je vergeet. Solliciteer, weet je, dat ik me bedie met doen, met ik mijn telefoon, maar ik vind het niet professioneel genoeg. Ik wil gewoon in mijn woonkamer zitten. Alasan is dongba, weet je, voor. Maar dat die wang ik in mankeren, dat ik niet live kan zijn eigenlijk. Ik kan de live nou op 4 een social media platform tegelijkertijd. Dus ik zoek iemand die kennis heeft om dat voor me op te zetten eigenlijk. Mijn encoder, ja, zo eigenlijk om live te zijn. Dus mocht het zijn iemand die tang in Amsterdam, je apkoni van man, een tak naar me, kom luko, een sang, een iwani, een fuchari, een asani gimi, kom tot praat. Nadat, bibe wantake, tide bakana. Dit is een Double B Radio, want uiteraard, na een slogan voor een asani. Double B Radio we karamang. Double B Radio we karamang. Onthoud man. Respect. Ik zou zeggen goedenavond en een morovara. Mino man do ogre. We no man do gre. Bosse crioro, banana, bosse crioro. Ala